als ik hallo zeg, moeten jullie ook hallo zeggen. Hallo! Wow! Maar jullie kunnen luid roepen, zeg! Hallo, jullie! Hallo! Hallo, jullie! Hallo, wees welkom iedereen, kluip lekker dichtbijeen. Ik voel het aan mijn kleine teen, we gaan beginnen zo meteen. Cheese! Oh, meneertje Beer, oh, ik kan haast niet wachten om verliefd te zijn. Maar hoe voelt dat dan, verliefd zijn? Je voelt je zachtjes zweven, voeten lichtjes van de grond. En raar maar waar, soms weet je met jezelf haast geen lijf. Dat is verliefd zijn, verliefd zijn. Verliefd zijn lijkt me toch wel een supermooi gevoel. Oh. Ik heb een heel lief beerinnetje leren kennen. En binnenkort gaan wij trouwen. Trouwen? Dat wou ik jou eigenlijk al de hele tijd zeggen. Maar meneertje Beer, wat zeg jij nu? Jullie gaan trouwen? Ja, deze uitnodiging, wat is dat? Die is voor jou. Wauw, dankjewel meneertje Beer. Volgende week om 3:30 in Pairidaiza. Op het grasveldje bij de pandaberen. Oh, ik ben dol op feestjes. Oh, joeper de poepie tomaatjes. Gaan we een feestje bouwen? Ja! Want het is feest, feest, feest. Van je hela hola hola. Hup, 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 hup. Jola die heet. Feest, feest, feest. Van je hela hola hola. Wie geen zin heeft om te feesten, blijf maar thuis. Feest maar niet mee. Feest maar niet mee. Zijn jullie klaar? 1, 2, 3! Woo! Niet alle dingen zijn zoals die dingen eigenlijk zijn. Gelukkig anders zou het leven stom vervelend zijn. Soms zijn de dingen net een ietsje anders dan het.